Maar je ziet nou, van Vroneman, hij nou van Bietje van die goed, maar dan hij op een klomp bottels en goed. En zijn vrouw zei, waar kom je leerbottels? Hij zei, weet niet. Hij heeft nog nooit een leerbottel gekoopt, nee. En die weet niet. Dan had hij nou zwaar me doen. En hij gaat maar af naar die casino toe en hij zou die laatste paar centen en... Gooi mij hoor, ik ken hem niet. Hij wint 2,74 miljoen. Net zoveel. Ernstig? Nee, ernstig. Kijk, ik ken hem man. Die vroene man, hij is nou wel bekend. Hij weemal komt daar terug. En zijn vrouw begint koop. Hier bij die rokwinkels. En goed, eerst gaan hij garage toe. Ik kan nou niet zeggen wat zijn product hij koopt, maar zijn dier dan. Ja, ja, ja. Rooi ook. En hij laat hem sommer joeken ook nog een andere kleren. Weer koppelen zo een gal als zijn vrouw krijgt nader aan de black belt voor shopping. Maar dan gaan we naar een kopzommerhuis aan een waterkloof. Je weet, dat is nou wel. Daar blijft die mannen hoor. En hij kwam zomaar net om in te pas vier ruffrug honden bij en het een vier klein pekinesies. Jongman, nou gaan het goed met hulle en die bieren zien. Kijk, hier die mensen wat die ingetrekken. Hulle is nou top gear. Hulle noemen zomaar naar kunstuitstelling toe, je ziet. Nou gaan hulle met die nieuwe rokken, hij heeft nou kleren gekoopt. Ik niet laat honden, maken hoor. Is die honden ook bij, nee? Nou, nee, die honden moet nou blij. Kijk, hier is een krent uitgenomen dan naar kunst. Ten toestelling, je weet, daar is nou al goed. En nou lopen ze zo door en die gids sê van hulle, hulle geloof ook, hulle sal van die goed koop ook. Want hulle het nie, besef nie wat kost die goed nie. En hy sê, hier is nou Van Gogh. En ze zei, ja, ik verleden week samen met ons vlees gebruikt. Ja. Waar, hoor? Kijk in die mensen. Want dat is nou pas de rijke dingen. Je weet dat zij moet daar een bijhouden bij die dinge. Society soort van ding. En ze zei, hier is een Rembrandt. Ze zei, mijn wereld, mijn paard gewerkt voor hem. Hij is daar onder een stelboos uit de sigaretsfabriek. Ze zei, hier is een Picasso. En ze zei, mijn wereld heeft voor mijn pa verjaardag ploeg op die plaats. Jongen, kom daar uit nou wel en nou verder gaan champagne drinken en zo. En hij zei van haar, hey, jij hebt ons in die schande gesteek. Je ziet al die mensen lachen ons. Hoe kun jij al zulke nonsens spraak? Hij zei, wacht, hier zou ons voor jou 600 rand gaan koop voor ons een boek over kunst. Hij zei, maar vat zomaar hier die 500 rand bij een koopje voor ons twee baaikostuums, want ons is uitgenooid naar die Zwanenmeer.